In de zin. Hoe zingen ze dat lied weer? Ronald zegt dat hij kan sturen. Net zo goed als de chauffeur. Maar als hij het mag proberen, weet je wat er dan gebeurt? Krakak boom. En dat is gebeurd. Die crisis was er. Bouwta bij tegenwoordig bij waarschuwing er komt een precaire situatie om. Bouw een big one, stevig team. En ik ben trots dat ik een deel nog zijn van het team. Want ik was ook COVID manager. We hadden maar 2 doden. Maar 1 dood. Toen deze mannen zijn gekomen, Ronald aan het stuur van de wal in de sloot van 2 naar 1400 doden. Koers van 7 naar 40. Ronald dacht dat hij kon sturen toch? Dus wij zijn in staat de moeilijkste crisis. Er gaat waarschijnlijk nooit meer zo'n crisis komen in Suriname.